Ach, hadden ze maar een vak geleerd, die twee van L1. Al 5 dagen zwijgen prins Bart en de president Ruud vanaf de achterbank naar Nemes. Gelukkig stoppen ze af en toe met de kersverse vastelovensverein bij clubs die wel weten wie ze vastelovend viert. Wat dacht ze van Affelde? Offeren, zeggen ze door. Vanuit Knikkerland lachen ze ons duo aan. Carnavalsvereniging De Pias ontving L1 met open arm. Dat leert de rood van L11 in Noord-Limburg. Gasvrij en warm. Het is niet voor de duur, maar het is wel gezellig volgens mij. Ik weet het, het is heel gezellig, maar ik wil wel met de gastspreker. We zullen offeren. Ja. Als toen nog één keer, als ik de scepter aan dich geef en ik laat hem dan ergens liggen, dan was je die aan een oor. Snap je het wel? Heb ik een gevaarlijk beer gekost al. Hè? Zie je wie een prins omgeeft met zijn president, is toch verschrikkelijk. Ik vind het echt ongelooflijk. Maar goed, laten we maar vrezen eten. Ja, voor u dan nog wel. We gaan hier lekker naar binnen en we maken het weer gezellig. Dit is de zoveelste aflevering van Vastelovenscafé. U voor een week is het echt schoon, zeg. Mijn god. De roffer. Man, met Vos Frans van de Pias. Fijn dat we hem mogen zien. Ja, mooi dat kan hier in Offeren. Ja. Ik vind het fantastisch, echt hoor. Echt hoor. En Pias, maar we hadden ook knikkers. Knikkers, ja. Ja, vertel even gauw. Ja, de knikkers, waar komt dat vanaf? Als ik het boek goed gelezen had, had ik het geweten. Want de president had het huiswijn niet gemaakt. Is er dit ergens? Hadden er een motto trouwens bij de Pias? Is er een soort motto van de prins of van de vereniging dit jaar? Ja, de prins had zijn eigen motto ieder jaar. En ja, bij ons... Even denken, wat had hij nou op het motto? Het huiswijn niet gemaakt, president. Maar niet zo. Het gaat om de creativiteit. We komen ideeën pakken en zo. En dan ombuigen en dan liegen net of het van ons is. Ja. Ons motto is er ook. En ik wil vragen of ihr dat met de ganse vereniging en alle lui samen kunt afmaken. Gedurende de uitzending. Als ze dus een minuutje of 20 vuur, gaat dat lukken? Oh ja, we zijn vrij creatief hier in Offeren. Dat dacht ik al. Let op, hè. We gaan alleen 2 zinnen, dan moeten er nog 2 achter. Ja? Laat komen. Beste gansvol van vasteloven. Dan is het die leven, maar best het te groen om een rondje te geven. Geen lukken? Ik neem hem met in beraad en dan komen we er straks op terug. Gewoon terug op vergaderen. Ja, zeker. De prins dan niet. De hoogheid moet komen. Ja, maar dat moet ook bij. Moet ik even horen. Moet ik toch naar boete? Ja, zeker. Ja, goed zo. God, het is heel duister. Welkom in de buurt. Het is jammer dat het geen geur-tv giet, want anders goed voor een quizje doen. Ruik het beroep van de hoogheid. Dus even kijken. Prins Giel 1, de eerste van ze geloof ik. Kijk of die al een beetje klaar is. Oh. Goedenavond. Hoogheid. Dit wordt Giel, zie je? Ja, ik ben Giel. Ik ben Ruud, president van de Rood van L11. En dit is de Prinsenresidentie. Ja, klopt. Hey, dit is een bedrijf. Ja, hier, en hij woont ze met de ganse familie. Ja, hier woon ik met met papa en mam nog. Ja. Ik heb nog 2 zussen en een broer, maar die zien al thuis uit. Ja. Ik zie de jongste. En dus uiteindelijk de bedoeling dat ik hier ook nog kom wonen. Ja. Ja, en dit is dus de Prinsencave. Dit is de Prinsencave, ja. Ja. Moet toch eens even kijken, ik ben benieuwd. Ja, dat mag. Ja. Kom binnen. Ja. Fris uur, even duur toe. Muts maar even oud, zie ik. Ach, kijk eens, hey. Dit is die verblijf. Ja. Het liep wel een slieterij, hé man. Ja, ik heb niet zo heel veel cadeaus gekregen, ja. Nee, wel veel beer. Ja, veel beer, ja. En hé, dit is wel echt heel bijzonder. Ja, ja. Mooi. Van mijn familie gekregen. Ja. Kei mooi, ja. Op de receptie gewoon. Komen ze dan met naar binnen? Op de receptie, ja. Ja. Met op het podium, ja, komen ze met aan, ja. Hey, ik zie een afbeelding van die scepter, hè? Ja, klopt. Ja, dit gaat dan van prins op prinsdeur. Ja. Moet ze niet halen straks. Nee. Ik gaan roze in de muts, dus dat steekt dat denk ik wel leuk bij je. Ja, jongen, kijk nu toch. Kijk nu toch. Die zijn heel jong, hè? Ja, die zijn heel jong, ja. 1, 2 dagen. En nu zijn er veel van die collega's, had ik de krant gelezen, die stoppen. Klopt. Kregen een subsidie.
Had ze er aan gedacht van ik stop met het bedrijf, dan pak ik die subsidie en dan kon ik door met Prins knallen, nee, echt niet. Daar heb ik nog geen moment aan gedacht, nee. Voor dit lieve dit? Ja, zeker. Vertel me eens, wat is er zo leuk aan? Ja, gewoon de liefde en de passie die je hebt. Ja. Als je kijkt hoe ze leven en hoe ze doen, ja, dat is gewoon, je moet er een bepaald gevoel bij hebben. Ja. En dat begrijpt eigenlijk alleen als je er denk ik met opgegroeid bent. Maar kent ze gewoon op vakantie? Moeilijker, ja. Kent ze gewoon vastelovend vieren al die dag? Misschien nog wel belangrijker? Ja, lastig. Ja. Dus dat moet je gans organiseren met de familie dat dan ja. Ongelooflijk, hé. Dat kennen we zo wel even voor een gezellig oventje in de café achterlaten. Ja, dat wel. Kom op, daar overal maar goed. Kom. Nieuwe vereniging, Vastelovens Gezelschap de Rood van L11. Voor zulke advies, dus ook een offeren. En Linda, ik begreep, een goede vereniging die kijkt verder dan alleen de Vastelovensdag zelf. Ja, nee, dat zeker. Want wij hebben dus inderdaad 13 jaar geleden hebben wij gezegd, nou 3 weken na de carnaval met de halfvasten, dan organiseren wij nog weer een optocht. Ja. En dat is er niet goed, hè? Want hoeveel wagens heb je alweer? Nou, we hebben 70 startnummers te vergeven. Ja. En het zit elk keer vol? Zeker, we hebben wachtlijst. Ja. Wachtlijst, want het is, heb ik begrepen, een grote magneet voor de jeugd, vooral een goede omgeving, hè? Ja, we hebben inderdaad afgelopen jaar hadden we 25 verschillende dorpen. En ja, voor de jeugd is dat echt nog 1 keer elkaar zien, elkaar ontmoeten. En ja, we zeggen altijd wel vroeger iedereen elkaar leerde kennen op de kermis, is dat nou met de halfvasten. Maar is dat dan voor offeren eigenlijk de allerbeste dag in het ganse vastelovenseizoen, de halfvasten optocht? Ja, dat is natuurlijk makkelijk dat ik dat zeg. Maar de kraan loopt toch, of niet? Ja, zeker, ja. Het werd de 13e nu. Ja, zeker, ja. Inschrijving al geopend? Ja, afgelopen weekend. En we zitten, ja, ik durf wel te zeggen al, ik zal niet zeggen al vol, maar het gaat wel heel hard. Ja. En meestal volgens mij, ja, ik kan me herinneren dat het wel eens 20 graden is dan natuurlijk. Ja, we hebben wel eens inderdaad gehad met de halfvasten dat het echt zonnebrillenwerk was en... ja, ik zal niet zeggen bikinis, maar het was zeker wel heel erg warm, ja. Het is het heftigste weekend van het jaar, denk ik. Ja, we zien altijd, de organisatie is heel mooi, maar als het dan eenmaal voorbij is, dan het is wel heel heftig, ja. Maar super vet om te doen, zeker. En we schrijven het op, Linda, een echte vereniging kijkt verder dan de vastelovensdag. We kennen ze ook met halfvasten van alles doen. Overigens begreep ik dat de meest ondeugende mannen van offeren in een ander café zitten. En volgens mij is Bart door. Ja, ik ben in zijn Afferde, of wie ze het hier zeggen, offeren. En hier is een repetitie van Zoer. En wat dat precies is, weet ik ook niet. Maar hier staat wel dat van ganz stil moeten zitten. Excuus. La la. Ja la la la. Is het natuurlijk wel binnen Brabant hier. La la. Dag mannen, goeie. We doen maar even naar huis op Bart, ben ik. Hoi.
Bart? Prins Bart. Hoi, Oh, ik ben Bart. Hoi. André, hoi. Hoi. Bart, hoi. Wim. Wat zit je hier zo? Kijk aan. Ja, nee, dat valt van weten. Ja. We werken eigenlijk voor de pronkszitting. Voor de pronkszitting, ja. De pronkszitting, dat doet je ding. Dan heb je een act. En alleen hier in het dorp. Want we hebben alleen maar dorpspolitiek. En dan wordt alles op de reek genomen, op de shop genomen. Dan moet iedereen een beetje erin dan. En wie geeft het dan? Wie heftig heet dat? Ja, we kunnen het altijd over de prins hebben natuurlijk. Hè? Ja, doe ons over de prins. We hebben niks over jou, als we dat geweten hadden. Nee, we hebben toevallig in de prins en ja, dan moeten we er even doorhalen. En toevallig, we hebben hier in heel Nederland een stikstofcrisis. Ja, laat onze prins nou een varkensboer zijn. Ja, dat kun je goed doen. Dat kan je goed doen. Die Pruisen ze zeggen, hier hebt zwijn gehad. Ja, precies. En de prins, we hebben erg gehoord, dat loopt nou al een beetje nergens in schoen. Oh. Nee. Jawel. Niet nergens in schoen, dat loopt nergens in stevels, zal ik je bedoelen. Nergens in laarzen loopt dat al. Ja, dus Als er heel wat te doen is, dat pijst bij carnaval. Heel offeren wel dukker, ons groepje weer van stal. En is dit jaar de pronkszitting, geschrapt u het programma. Dan kunt alleen wel luisteren naar wat van ons gezwam. Alleen wil heel graag weten wat bij ons feestje hoort. En wat er hier met carnaval allemaal gebeurt. Mij is het heel bijzonder, maar veel is orthodox. Ook hier is het gezegde, liever schrik dan een bebok. Ja, la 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 la, ja la, ja la la la, ja la, la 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 la, ja la la la. Even quizmuziekje, ja zeker. Want dit is de sceptervette. Ook bij ons is het zo, wint ze de scepter van onze hoogheid te bemachtigen. Dan wint ze een vaatbeer. Vier doet dat met een spelje. Ik geef de scepter aan dich. We kiezen een vraag. Goed geantwoord maakt ze de scepter vasthouden. Fout geantwoord geeft de scepter terug. Buurman, buurvrouw. En op het moment dat de tijd voorbij is, 1 minuut 11, waar de scepter dan in de heng had, dan wint de vaatbeer. Is dat lekkere vaatbeer? Ja, goed zo, eerste vraag. Tijd loopt denk ik. Ja, tijd loopt. Wat wordt het leedje voor offeren op het alternatief LVK dat hij en offeren in 2020... Sorry? Knikkerpolitielied. Fout geantwoord, dus zoals wij, maar er zit zo'n grandskool bij. De vraag is van Dick, ik zie dat hij van de rood gewoon meedoet. Wie is die knikkerpolitie überhaupt ontstangen? Ik denk dat er iets te maken met de knikkers van vroeger. Ze worden niet tevreden, is goed geantwoord, ja, tel even gewoon. Wie heeft de beek die hij vlakbij in de Maas uitkomt? De beek, de naam daarvan. Wat is het toch een intelligente man? Dat is goed geantwoord. Wat zijn de namen van het jeugdprinsenpaar? Ja, dat is Max en Lotte. Dat is ook goed geantwoord. Wieveel besnorde prinsen stond hij op de slinger afgebeeld bij je? Als het goed is stonden er nou 63 op. Maar met snor, wieveel? Maar met snor? Oh, ja, dat heb je niet gehoord. Het is fout geantwoord. Scepter geen deur naar dicht. Ja, zeker. Dat doe ik iets te lang. En Kiko was opgelet. Zaterdag 21 maart de halfvaste optocht. De wieveelste editie? Ja, de 13e. Ja, dat is goed geantwoord. Ja, zeker. Ik moet straks trucken met de auto nog helen samen met Bart. Wie lang dom voor de uur? Voor max er 11 minuten neer voor zitten. Ik heb hem meeslopen. Ik heb meeslopen. Het is fout geantwoord. Geen deur naar dicht. Geen deur naar dicht. Hoe heet het Giel? Wie heeft de vorige prins? Bart. Bert is goed geantwoord. Het dicht met de vaatbeer. Oh, dat is zo lekker. Hebben wij nog niet gehad? Leuk liedje. Ik moet hezen, is me verteld. Keukenhygiëneplan en dan met die vieze veren gewoon naar binnen. Goedenavond allemaal. Is dit, ik probeer het even, is het verkentig voorrang? Verkentig voorrang, dat heb je helemaal goed. Ja. Verkentig goed, zeggen we dan. Jongens, wat gebeurt er? Want ik zie niet weet van alles uitgerold en het is een beetje groen. En wat is het? Mogen we dan een proeven eigenlijk, of niet? Ja, we gaan proeven. Het is allemaal suiker. Klaar, suiker. Ja, maar komen. Ja, die proeven. Het is proeven een beetje. Want hij werd gebakken dus? Ja. Dat is echt zoet, joh. Ja. Maar vertel, wat is dit? Ja, wij vloggen ieder jaar. Wij maken ieder jaar... Wij zien een beetje de L1 van offeren. Zouden een beetje voorzichtig kunnen zeggen, toch? Kijk, hier, Silke is ook aan het vloggen. Dus Gulli komt dadelijk ook wel bij ons in de vlog. Zo gaat dat. En dit jaar maken we een programma dat heet De Taarten van Verkentig Voorrang. Waarbij we mensen een beetje in het zonnetje gaan zetten die dat verdienen. Dus er weer een soort orde, een ereteken eigenlijk. Als je die taart... Juist. En wij zelf, wij bakken er niet zoveel van. Ja. Dus hebben de hulp ingeschakeld van expert Ingrid. Want die kan er echt wat van. En
dan wordt het hopelijk wat. Want we moeten nou erin gaan bakken. Maar het is een grote verrassing, dus Wim Krieg. Dat is het geheim dan. Ja, hij is in de zaal aanwezig. Het is dus we krijgen het straks. in de zaal. Ja. Dan komen we straks nog even terug om te kijken wie het proces zich dan uitgerold had. Letterlijk en figuurlijk. En Wim Krieg, dat krijgen we nog met dan. Juist. Vierkantig vuring aan de gang. Juist. Maar er is wel één ding aan dit speltje. Daar kunnen we ook verantwoordelijkheden bekijken. Oh jee, vertel. Ja, want je hebt nou wel overal voorrang. Ook naar de bar en zo. Ja. En jullie hebben ons helemaal hier in de keuken weggestopt. Dus dat betekent ook dat wij wel verwachten dat er een pilsje zo hier naartoe komt. Als ik strak kom kijken, neem ik pils mee. Helemaal goed. Goed zo, jongens. Tot dadelijk. Succes. Ja, het wordt me langzaam duidelijk. Er moest een kinderoptocht doen, er moest een grote optocht doen, er moet veel gezongen worden, flauwekul gemaakt worden. Maar er moet ook een boerenbroelof bij, toch? Jazeker. Maar wat ik nog niet snap, we zijn hier in Offeren. Het ganse dorp vol met boeren, eigenlijk de varkensboeren als prins. Waarom geen herenbroelof dan? Herenboeren? Ja, die hebben wij ook. Die ben ik. Is dat een heer? Ja, ik ben een heer. Maar ik ben geen boer meer. Geen boer meer. Je bent wel geweest, Jan, of niet? Nee, mijn vader wel, maar ik niet. Wat ik nu afvroeg, het is een soort spel wat je speelt. Hoort je bijeen, Wilma? Nee, we horen niet bijeen. Nee. Wie gaat dat dan? Wie gaat dat? Nou, Mien hebben ze gevraagd. En eindelijk, hè. De eerste boerenbruiloft was in 77 toen ik prins was. En eindelijk hebben ze Mien gevraagd als boerenbruidegom. Lang geduurd. Waarom heeft het zo lang geduurd? Dat wil ik ook even weten. En ze moeten het best tot het laatst bewaren, hè. Dat is logisch. En dan zeggen ze tegen ik zoek een leuke vrouw. En dan hebben ze het schoonste beetje van de deur moet gekozen. Ja, natuurlijk. Toen zijn ze gelijk, joh. Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Want dan is het een leuke boer, of wie zit het dan? Ja, een heel leuke boer. Ja, zeker. En dat kussen, wie gaat dat? Kan je dan eens even doen? Oefenen. Kan je even oefenen? Ja. We zijn nog niet getrouwd, dus we moeten eerst oefenen. Wat wil het op de moel hebben dan? Ik wil een keer zien. Ik heb het toch één keer doen. Dan gaan ze net op. Oh. Je moet eigenlijk een beetje acteur kussen zo, met de lippenbeen. Dat ziet zo stom uit. Wie gaat dat spel? Ik wil het wel even zien. Want dan gaat de bruidegom, dan gaat de bruid ophalen. En dan, wat gebeurt er dan de dag? Ja, dan is het feest en dan worden die nog onecht verbonden. De echte net trouwringen hem. En ja, dan is het feest en de receptie. En ja, op het eind van de avond, als iedereen flink in de olie is, dan worden we stiekem in de onecht weer uit elkaar gehaald. Ja. En dan is het feest af, hè. Verander je weer in een pompoen en zo. En dan weer gewoon in een varkensboer of zo. Ja, zoiets, ja. Dames en heren, morgen een applaus voor het broedspaar. Minna dus toen in de keuken. Met een appelkast in de hand. Ze dacht, ik ga weer niet verneuken. Ik doe een appel dan de weg wel aan de kant. En dus zweek een hele grommel in een grote tent. Ging toen aan de bommel en zong toen zonder weg. Hey! De optocht door de straat again. Met de joekskap al verand. En de over de schreeuwers stem. Waarop en weer dan. Bij als ze stond te zingen. Met de pijltjes in de hand. De nachtmarietje stond te springen. De eerste carnaval ik lekker lang. Als de optocht door de straat again. Met de joekskap al verand. En de overal geschreven stem. Waarop en weer dan. En de bijensen stond te zingen. De laatste liedje. En dat Marietje stond te springen. En is de carnaval ik lekker dan. En is de carnaval ik lekker dan. Even Piet, dat zinke naar die keuken. Moest ze even voordat er telefoontjes komen. Keuken en dan afwasborstel en dan? Ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Hoe kunnen nou aan mij vragen? Ik doe er helemaal niet meer aan mee. Het is gewoon in de beschaafde man. Op L1 Radio, de Godskans gedachte top 1111. En morgen vroeg om nu genoeg gaat ze weer met dit liedje, het Belke uit Venlo.
Tegendaan. Ah ja, tegendaan. Allemaal moderne apparatuur. Even helpen. Ja, doe maar. Ja, ja. Hey. Iedereen een melke droog als hij wat had gedaan. Dan kwamen we alle molken kleurt erop te staan. Als iedereen een welke droog en als het welke ging, dan klinkt het ding de ganse dag van tingelingeling. Dan klinkt het ding de ganse dag van tingelingeling. 64 jaar geleden. Ongelooflijk, hè? Ja, dat is zeer zeker ongelooflijk, ja. En ik heb ook nooit geweten wat nu aan de hand is. Ja, want u zit hier erachter gekomen dat er een opname is van Ja. het Belke. Ja, ik heb nooit geweten dat er een opname van was. En daar ben ik pas achter gekomen via een nichtje, omdat dat toevallig naar L1, naar de top Huppelepup geluisterd heeft. En ja, en dat belde me gans ontdaan op. Tante Nel, heb jij wel eens gezongen op de Jokers? Ik zeg ja, ik zeg wieso? Ik zeg dat is wel 64 jaar geleden. Ik zeg ja nou, en zo is het gekomen. Iedereen op welke droog als hij wat had gedaan. Dan kwamen we allemaal gekleurd erop te staan. Als iedereen op welke droog. Ja, later heb ik het heel Duck geluisterd en dat is echt een geweldig liedje. Want het heeft eigenlijk betrekking op ons allemaal, hè. En dan is, ja, het Belke, ja. Ja. Het roddelen, ja. Ja, maar het liedje aan zich, de teksten, ja, fenomenaal eigenlijk. Dat is gewoon leuk. Dan klinkt het ding de ganse dag van tingelingeling. Dan klonk het ding de ganse dag van tingelingeling. 64 jaar later is een geleedje het Belke wel tot in de eeuwigheid gedocumenteerd. Ja, dat wel, ja. Ja, dat wel, ja. Ik ging ook niet meer terugdraaien, want het pleetje is er, hè. Dus verder, ja, en wat ze er verder mee doen, ja, dat weet ik ook niet. Ik weet het niet. Nee. Het wordt nu een familie-erfstuk. Ja, ja. Wat, hè? Het wordt nu een familie-erfstuk. Ja, ja, dat is waar. Ja, klopt. Trots. Trots op Tante Nel. Kijk. Dan klinkt het ding de ganse dag van tingelingeling. Ja, dit is een lekkere, Ruud. Ik hekker het pintje en ik moet een drukmakertje doen. Oh, maar het wordt wel een hele show. Dit is het goedmakertje. Dit is goed voor het pintje van Ruud, zeg maar. Hé, maar we hebben een mooie taart gemaakt, zeg. Ja, hij is nog niet helemaal klaar. Allee, de finishing touch dan. Wat moet nog gebeuren? Ja, laat maar gaan, laat maar gaan. Kom, hé, ons logo erop. Ja, hup, erop. Wauw, hé. Wat zien we? Ja, dit is dus voor, ik zal hem even draaien voor alleen, dan kunt het echt zien. Ik hoop dat hij... Het is een bar, geloof ik, of niet? Het is een bar, dus... Dus daar heeft het mee te maken? Daar heeft het iets mee te maken, ja. Even een beetje, maar dus een beetje glitter erop. Ja, geen taart zonder glitter. De glitter op de tafel. Kom nu met dat ding. Wij moeten nog één ding doen. Als wij iets klaar hebben, dan Ja? doen wij... Bierbox. Bierbox. Boom. Heerlijk. Kom met dat ding. Kom met. Laat gaan. We pakken hem op. We hebben de sterkste arm. Ja, we moeten nog één ding afhandelen. De taart moet goed, dat is zeker. Maar ons motto, hè, voorzitter, Vorst Frans, dat ging je afmaken. Is het twee zinnen, is vastelovend die lust en die leven, maar best te groen om een rondje te geven. Zet nou een feestneus op en doe een mooi schipekje aan. En... Geweldig! Zo vooral bij de taart. Van Gottenburg en bier. Ja, we kennen er van En ik heb hier de taarten zien. Wel een geweldig motto. Een hele goede vorst heb je. Kijk eens hier, wat een leuke taart. Hallo. En dan ben ik natuurlijk benieuwd van waar is er? Van waar is die taart? Dank je. Ja, voor wie is het? Ja, voor wie is het? Voor alleen zeker? Nee. Dan voor mij, zeg het. De roffel, mag ik een roffel? Hij is voor Thomas.
Thomas, kom erbij. Snel is televisie. Thomas is natuurlijk de barkeeper. Daar rent hem al, hè? Daar rent er. Hij rent er heel snel. Oh, applaus voor Thomas. Eerste reactie. Moest je grienen, moest je huilen ervan of niet? Tevreden, ja. Chic, hè? Hoogheid van Montegro, het is echt hartstikke druk. Dat moet de hand zo. Offer een dankjewel. Verkrijg eigen muziek, kom maar. Tot volgende keer, hoi. Mijn god. Oké, even samenvatten dus. Een halve vaste activiteit is belangrijk. Een prijs of een taart of gaat voor een burger die echt moeite deed voor de gemeenschap. Toch een boerenbroeder. Toch wat, vind ik zo leuk, hè? Optocht, kleine optocht, grote optocht, boerenbroeder. Ja, en een spatskapaal. Dat is echt onvermijdelijk. Flink hel. Oh, weet wat zo'n dikke agenda wat we hier krijgen. Al die maakt het niet zo goed. Morgen, Shin op Guul. Ja, is ook hartstikke leuk bij de waterratten. Waterratten? Oh, Lot zei nog gaat knallen, je gaat slapen, met rusten. Oh, ja.